voedselbos bij de Wolfskuil. Nu net nog even geoogst, een framboos, dit voorjaar geplant en je kan er nu al van smullen. Wolfskuilbos is 7000 meter en om gewoon even wat dingen uit te proberen hebben we hier wat courgettes geplant. Niet de gewone groene, maar de gele. Dan kan je tenminste een beetje zien waar het ligt. Deze moet geoogst worden. Wat wij hier gedaan hebben is eerst een aantal bomen weggezaagd, zodat er voldoende licht op de grond komt. En er dus ruimte is voor andere bomen, struiken, kruiden om zich te ontwikkelen. Ja, nu hebben we de afgelopen 2 jaar wat struiken en bomen aangeplant. Die moeten gaan groeien en daaronder gaan we nog kruiden en kleinere struiken aanplanten. Maar dat komt in een volgende fase. Het voedselbos willen we kinderen en mensen laten zien waar het eten vandaan kan komen. We kopen alles in de supermarkt, maar waar komt het nu echt vandaan? Heel veel mensen weten dat niet meer. En dat willen we hier graag laten zien. Bergthee kan we ook gewoon proberen. Een notenboom. En het is wel heel grappig waar deze vandaan komt. Mensen hebben walnoten gegeten bij een van de accommodaties. En daar is deze noot spontaan gaan groeien. We zijn er heel zuinig op, dus we hebben hem gauw in het voedselbos geplant. Als het mooi in balans is met elkaar, heb je niet zo gek veel onderhoud nodig. Water geven hoeft eigenlijk niet. Na verloop van tijd, omdat de humuslaag van het bos voldoende vocht kan vasthouden. En als het goed is, heb je ook geen insecticiden en pesticiden nodig. Die willen wij niet gebruiken. En ga je op zoek naar een biologische oplossing voor het probleem wat er zich eventueel voordoet. Dat kan zijn heel veel rupsen. Nou, dan gaan we zorgen dat de vogels het hier nog meer naar het zin hebben. Zo probeer je op een natuurlijk evenwicht te vinden. Wat zien we hier, Marcel? Je ziet hier een wespennest in de grond. En waarschijnlijk is er al een das of een ander beest geweest om wat van de honing die de wespen verzameld hebben op te eten. Ik heb een cursus gevolgd bij de Groene Koepel. Erg leuk, onder leiding van Frans-Jan de Waard. Een man die al decennia lang met voedselbossen bezig is. Hij heeft ons ook geholpen hier met het ontwerp van het voedselbos. Ja, ondersteunt ons als we verder nog vragen hebben. De eerste gasten hebben al wat gegeten. Een enkele bosbest, een enkele framboos heb je net gezien. Maar ik verwacht over 2-3 jaar dat er echt wel wat fatsoenlijks te oogsten is in de vorm van bijvoorbeeld tamme kastanje of de eerste walnoot. Wil je meer weten over het voedselbos? Jullie zijn van harte welkom. We zijn bezig om een aantal leuke arrangementen in elkaar te zetten, zodat we wat kunnen vertellen over het voedselbos. Maar ook bijvoorbeeld dat je een gezonde snack kan maken om daarna natuurlijk lekker op te eten. Kan ons natuurlijk ook sponsoren. Sponsor een boom in het voedselbos.